heet het ook alweer? Diebo. Zie je wat spullen halen, kijk. Ik heb vol gehaald. Een twintal lamp. Een paar planten. Tropico fertilizer. Een nano diffuser. En? Lime. De dennere lamp heb ik toch vervangen door een wat betere lamp. Twinstar. En krijg toch CO2-injectie, dus kan ik wel flink de licht opschroeven. Dus ik zie jullie zo. Toch wat meer geld kwijt dan gedacht, moeten we meer planten hebben. En, maar nu? Dat is altijd, hè? Maar nu zijn we even bij de McDonald's en dan even wat eten en drinken. We hebben echt dorst. Dat is toch wel 3 kwartier rijden voor ons. Maar nu ben ik wel zo goed als klaar. Ik ga nog even langs Aquarium Gek van Eduard. Hij moet een filter ophalen. De Filtersmart 60 van de Oase. En dat is meer dan genoeg voor een 30 liter bakje, denk ik. Woef! En nu zijn we met thuis. Het eerste wat ik jullie wil laten zien is een update over mijn 60p tank. Dus ik zal mijn camera omdraaien en het goed laten zien. Zoals je kan zien, zie je dat ik alleen hier een klein beetje allig heb en daar een klein beetje allig. Ja, eigenlijk hoeveel zandpad, dat zeg ik. Maar dat komt wel goed, dat is zo gepiept. De sol ook, dat doen alle garnalen. Die brengen alle sol naar voren op het zand. Dat is een soort tik van hun of zo. In ieder geval, je ziet dat de rotala's hier hartstikke goed beginnen te groeien. Zelfs meer naar de voorgrond komen. En als ik ze binnenkort ga snoeien, zullen ze nog compacter terugkomen. Dus nog meer op elkaar en dan wordt het één volle bos. Dit hier is de gulden snede. De gulden snede staat niet in het midden, maar net daarnaast. En dan heb je het ongeveer daar. Ik heb het hier bij de boomstuk, bij de opening van de takken. En dan de rode rotalis op de achtergrond en de Raikini Mini, ik weet niet hoe je dat uitspreekt hoor. Die zit hier op de voorgrond. Dus ik versterk het zwaartepunt met rood, voornamelijk. Ik heb nu het licht even op 100% gezet, want het is nu 6 uur en dan stopt eigenlijk mijn CO2. Maar kijk, nu zie je heel goed dat dat een gulden snede is, want je ogen gaan er als eerste naartoe. Dat is het aandachtspunt van de tank. En hier hebben we de nanocube van Dennerle. Of Dennerle, of Dennerle. Maar daar hebben we een bakje van, een 30 liter nanocube. 30 bij 30 bij 30. En daar komt de twinstallamp straks op. En we gaan hem nu in elkaar zetten. Go! Beetje veel, hoe niet? Het is veel te veel. Sjaak. Als je zo kijkt, zie je aan de onderkant een kleine opening. Maar dat maakt niet uit, want het wordt toch gigantisch verhoogd. Waardoor het helemaal wegvalt. De zon gaat straks schuin omhoog en dan zie je de bubbels ook niet, als die eventueel er zouden zitten. Dus dat maakt allemaal niet uit. Komt goed. We gaan nu de substraat pakken van Tropico. Of Tropica. En zoals je ziet laat Ashley aan de voorkant een centimeter ertussen zitten. Zodat je het niet aan de voorkant straks ziet als de sol op ligt. Anders zie je eerst substraat en dan zie je de sol. En dat ziet er gewoon niet uit. En wij voegen nog wat opstartspullen eraan toe, Vector 100. Want dat zit niet in die substraat. Bij Power Sand Special wel. Clear Super. En Tourmaline BC. Ik laat daar heel veel doen ook in deze video. Met de hardscape zal ik wel wat meer doen. Maar zo leert ze ook een beetje aquariums te doen. Ze vindt het wel leuk. Dus. Toch? Ja, ik wil zelf ook een aquarium op mijn kamer maken. En daarom help ik Natana nu ook mee met dit aquarium. Ik heb hier nog wat sol. Amazonia sol. We hebben nu solpoeder. Op de bovenkant gelegd zijn hele fijne korrels, maar dat is zodat de planten, althans de wortels van de planten, beter kunnen blijven zitten. Want heel vaak als je er water vult, komt het omhoog, omdat de korrels van normale sol gewoon te dik zijn. Zo, deze is denk ik hier zo, rechtop staand. Dan moeten we ook even kijken. Ja. Dit is onze hardscape tot nu toe. Ja. En
Ja, dat daar wat Esje wil aanwijzen. Dat wordt steen. Dit gat wordt een pad. Ja, dat wordt een pad. Dat een beetje wat een beetje de diepte in lijkt. Zien jullie zo wel. De Monte Carlo's liggen erin. Ja. En nu de Cuba's. Yes, de Cuba's. We zijn nu een dag verder. Dus laten we meteen even de tank zien hoe die vandaag erbij staat. Ondertussen gaan we iets heel leuks doen. Want mevrouw heeft 5 Blue Velvet granalen, die is al heel lang wou. Ik kom nu in deze bak. Kijk de Rotala's ondertussen. Dit vind ik trouwens altijd leuk. Ik heb dus altijd een kopje waarin ik mijn voer geef. Nano voer. Zodra ik die daar dan neerleg. Je ziet het al gelijk, komen alle vissen kijken en dan worden ze als een dolle. Kijk, en dan blijven ze daar hangen omdat ze weten dat ze eten krijgen. Het is toch leuk hoe vissen iets kunnen leren, zeg maar.